365 dagen feest. Het liefst wel. Het liefst wel. Het kan niet altijd natuurlijk, dat is het belangrijkste. Maar ik bedoel, als je liefhebberij hebt, ik ben iemand van plezier en ik hou van een feestje. Dus het liefst 365 dagen feest. Maar ja, dat moet wel kunnen natuurlijk. Ik moet eerlijk zeggen, het was een nummer waarvan ik die toevallig voor mijn pad kreeg. En ik ben ontzettend fan van Rowan Hersen. En ik kon me een beetje daarin vinden eigenlijk met het nummer. Een beetje in die stijl. Dus ik was eigenlijk helemaal verkocht. En toen kwam eigenlijk tussendoor nog het vorige plaatje eigenlijk nog. Omdat ik toen met Hollands en Hazes bezig was. Dus was ik eigenlijk een beetje verkocht. Omdat ik denk van nou, ik ga een mooi plaatje uitbrengen. Maar deze plaat lag al klaar. En ik was gewoon... Hij moest eruit. Want ik was er helemaal gek van het nummer. Dus... dat zeg ik, het doet het in het land ook bij de grote feesten en tentfeesten en buitengebeurens doet het fantastisch.